Ja. Al 3 jaar zit ze ont haar eren in de oranje koeken. Ze gie alle 92 Frieske bakkers deel die het gebak maatje. Vreun verklaren haar voor gek, maar traint ze hier vertrouwen in haar project en zet het terug. Ik maak ze echt compleet. Ik wil een compleet document maken met alle oranje koeken van alle Frieske bakkers. En, dus ik vond de vader hier dat, ik zelf misschien nog wel, maar meestal kom je hier wel eens een twijfels bij. Met haar foto's had ze een missie en ze laat op koers met haar boek en de expositie van foto's in Den Haag. Oranje koek is gewoon echt een bijzonder product. Een bijzonder streepproduct. En hoe kan het nou dat de Limburgse vlaai wel heel Nederland veroverd had, maar hoe kan het dan dat die oranje koek zo beperkt is tot Friesland? Likos de Limburgse vlaaien had de oranje koeken de vrouw van variatie. Els familierecept is weer oors. Likos bebakker van de Brug in Ljout. Ik zie oranje koeken zit op een foto. Zijn koeken valt op de kansjes. Die liet er eronder zitten, weer oren die er aansnijden. Wij gooien elke oranje koek apart op, dus die bakken we apart. Dus de kontjes, hier heb ik ze lezen, de kontjes die worden ik bakt en dat wordt krokanter. Nou ja, en die snijden van losse stukjes door we die de wol aan, maar voor de oranje koeken, keer ze een oranje koekenbuis, ja, dan krijg je de kontjes erbij. En dat vinden een heleboel waarderen dat. Tintje is toch alle aandacht ik al voor andere projecten vregen. Die zullen nou alle gedachten niet maar streepproducten te krijgen hebben. Ja, ik ben fotograaf, dus ik wil iets zien. Ik wil verschillen daarin zien. En dat is ik heb net een vergelijkbaar product van waar je dat zo mooi zien kan als bij de oranje koek.